Het is zoontje september, welkom bij Bient. Aan tafel Hanneke Frankema, jurylid van het populaire programma Hollands Beste Bloemstylist. Sportdocenten Sylvia Brouwer, eerlijks vallen er 200 dieren bij het sporten. Van het weekend nog op het Ameloon. En hoe zoen is sport dan ijs? En boordebouwer Roelof Westra vertelt over het 74-jarig jubileum van De Valk. Het is een skip dat is mijn lichtwaar is het gewoon heel leuk te zien. Het is maar de wien leuk te zien. Het is sportief. Daar kan je uiteindelijk alles mee uitvinden. Nou Roelof, ja, grut feest dus, tak een weekend in Grauw. Ja, ik heb vanmorgen de laatste stand er al gekregen 100 alvalken op de pik, maar het hele weekend. 100 en olven. 100 en halve. Dat is een record. Dat is een record, dat is er nooit bij in de schaal. Oké, nou als een der meer hoe verder ik nog voor het Frieske Geer graag weten hoe een natuurgebied ze van jou opknappen matten. In een hele betierde meid, dat is blij dat net onder bij hem zit, dan bloeit het je prachtig. Ik ben een heel soort verschillende planten die ze destijds hierheen hellen had. Dat is wel een van de grootste waarden die het park had. En daarnaast is ook een roekenkolonie, rieren zit hier te breeden. Dat is toch wel hele mooie natuurwaarden van zo'n lietsparkje. Ze gaat de hele wereld oer en wint prijs na prijs. Hanneke Frankema van Snits is een grote namme in de Blommenvroot. En op slag een bekende Nederlander. Als jurylid van het tv-programma Hollands Beste Bloemstylist. Joen is de derde aflevering bij SBS. Maar nu zit ze hier al. Hanneke, welkom. Dank je. Ja, hoe wil je eigenlijk jurylid bij een Blomskik-programma? Ja, ik denk toch mijn naam. Ik heb een soort berikken in de blommenwereld. En ja, ze hebben me eigenlijk benaderd ervoor. Dus ja, dat is een hele leuke verrassing. Ja, vertel eens, van wat heeft al je woen? Verschillende Nederlands kampioenschappen. Het Nederlands kampioenschap tot 24-jarigen en het Nederlands kampioenschap voor boeketten. En ik heb een soort wereldkampioenschap woen. Dat weer een online wedstrijd. Daar moest ik foto's insturen. En dat ding 52 uit de hele wereld mee aan die wedstrijd. Dus ja, dat weer een hele grote prestatie. Ja. De hele twee afleveringen hadden West. Joen is de derde aflevering. Hoe vind je zelf dat is de toekomst? Ja, ik denk altijd zelf van jeetje, dat in Holland is even normaal. Of zou is dat nou echt? Maar ja, dus heel kritisch op jezelf. Ja, dat wel. En Oor vindt het al hier helemaal leuk. En het is wel heel vreemd om te zien. Maar ja, het gaat heel goed. En ik maak de opnames doen al jaar in één keer goed. Dus ja, het meeste vindt het wel heel natuurlijk. Ik ben wel mezelf. Oké, nou we kennen een stukje Shellitten van Joen al. Een primeurke, zeg maar, van de derde aflevering. Laten we even zien. Jury, mag ik jullie uitnodigen om te beginnen bij bruidspakket nummer 1? Hij is wel heel elegant, alleen technisch, het is, kijk, Ja, het is wel heel... Zit er ook niet heel veel lijnrest in? Ja, ik in zie die wel roos? heel veel lijm hoor. Ik geef het een 8,5. Bij een 8. Elegant, is vrouwelijk. Met die bowlingbal op pad. Ja. En daar geven wij een 9 voor. Ja, Hanneke, Ja, grappig. de Blomskik-vrood. Wat voor vrood is dat eigenlijk? Want ja, het heeft toch een beetje een wat suffig imago. Hè? Excuus daarvoor, maar Ja, toch een beetje jaren 70, jaren 80. Ik denk er wel meer mensen, maar het is heel erg hip en sexy, vinden wij natuurlijk. Ik ben een heel soort jonge mensen die er mee bezig binnen. En ik ben een heel soort opleiding voor. En ja, het is gewoon Sint-Wurgen, mij alles. Mijn aparte stikken trieën erin en mijn kiesvet. En er zijn samen leuke ontwikkelingen in, dus het is juist heel hip. Ja. Nou, als je maar lang nog wacht je toch? Ik bedoel, Brian is je weer. Ja, daarom, alles komt weer in. Dus het komt toch? altijd weer. Zij is denk ik een beetje. Maar vind je het belangrijk dat de blommenkeus, dat er wat meer positief in het nijs komt? Ja, ik ben heel blij met dit programma. Want ik heb al jaren zijn van er is een heel soort met eten hè, die wedstrijden. En nu is het eindelijk voor blommen. En dan mag ik nog in de jury zitten om uw mooie vak te promoten. Dus het is echt een feestje om het uw vak in de hele wereld te sturen. Ja, want je leidt ook nog wat op tafel. Is dit nou clear eigenlijk? Of nou, niet? ik heb nog een pillosse blomkes, dus ik kan nog wel even wat bij inzetten. Ja? Ik heb het tussen al even makken, Ja? met trieën. Maar er kan nog wel een beetje kleur bij in. Ik heb wat orchideetjes mee. En ik heb ze al even uitsneden, mijn mesje, want dat moet natuurlijk altijd. Ja. Ik doe nog even een accentie erbij in. Want hoort nou ook nog orencontacten erover eigenlijk, om dit programma? Want ik bedoel, er is nou in één keer een bekende Nederlander. Wie is het al bekend natuurlijk in de Blommenvroot. Maar ik heb begrepen, dan maken ze nou echt stikken voor... hoe heet het? Patty Braat. Ja, dat heb ik dit weekend in. Dus ja, dat is heel spannend. Want zij is jong in onze derde aflevering, zeg maar. De kandidaten gaan aan het bruidsboeket van haar uitzien. En ze is krijgt trouwd, Mandy. En wij hebben op Snijn, met alle juryleden, al het bloemenwerk verzorgd. En ik heb het bruidsboeket maken, dus dat was natuurlijk een hele eer. Ja. Dus ja, daar komt van alles uit. Heel leuk. Ja, en wat zijn de reacties in Snits? Want er komt gewoon in Snits. Ja,
Ze is natuurlijk ook vaak in Boetlom, maar wat zijn de reacties hoe generaal? Heel goed. Bij jullie in de winkel, daar een heel soort mensen die het roer. Maar ik in Albert Heijn of op Strutten, ja, iedereen zei het wat doen of ze roppen wat. Of maak een handtekening, dat soort grapjes en zo krijg staan. Dus ja, het is echt heel leuk. Ja, en ik ben in China, toch? Ja. Voor de was week in dat dan? China. Ja, ik denk een bruiloft en een grote versiering. Maar ja, dat is altijd een beetje spannend wat dat willen zal. Want ja, die Chinezen zijn wel een beetje typisch, maar die denkjes. Al even van het last minute werk, dus Oké. we zullen het wel. Ja, nou een heel soort succes. Dan maak je dit nog al? Ik Rest let het het wel. zo. Oh, je let het zo. Het is al klaar. Ja, ik denk het met de tussen met de waan, want ja, we zijn net de volunteer. Zo is dat. Tegen dank. Bedankt. Arno Wiekoin verstoor een 52-jarige deelnemer van de triathlon op het Amelon. En het is net de eerste keer dat een sportner in het harnas het libben lid. Dat stelt u dan voor de vraag, hoe zoen is sport een ijs? Sylvia Brouwer, dat is de docent sportgezondheid. En dat is de triatleet. Ja, klopt inderdaad. En Do, wie is het ook op het Amelon? Ja, ik heb er met aan de Nederlandse kampioenschappen. Ja. En want ik kan me vast, ben je schrokken eigenlijk? Want ik kan me vaststellen van de organisatie heeft ik dingen omgooid. Ja. Het wie het praat van de door natuurlijk. Ja, nee, de organisatie van de Triambla heeft het echt heel super aanpakt. Alle feestelijke dingen natuurlijk direct afgeschaft. De wedstrijd is verder wel doorgegaan, dus iedereen is gefinished, maar geen huldigingen. Geen feestje naderhand. En iedereen sprak erover. Ja, het is vanzelf net de eerste keer dat zoiets gebeurt, gelukkig wel op het Ameloon. Maar je kunt dus de vraag stellen, hoe zoen is sport een ijs nog? Ja. Is het wel zoen om de luie stoel te verlitten? Het is heel gezond om de luie stoel te verlaten. En dat is nou net een beetje het moeilijke in dit verhaal. Ik krijg natuurlijk ontzettend veel aandacht nu dat er iemand is overleden. En dat zie je ook bij andere evenementen. En dat is ontzettend na. Maar als we even kijken naar de andere kant, te veel in de stoel zitten, oftewel niet sporten, weinig bewegen. Dat is uiteindelijk het grootste risico om hart- en vaatziekten te krijgen. En zeg ik eigenlijk wel, ja, iedereen moet gewoon gaan bewegen en gaan sporten. Maar hoe volle dan? En wat is wel goed en waar leidt de grens? Ja, we denken altijd van hoe meer, hoe beter. Dat is niet helemaal zo. Als we kijken naar de laatste studies eigenlijk die zijn gedaan, dan zien we toch een beetje van 3-4 keer sporten in de week op matig intensief niveau. Dat is het meest gezond. En dan is het dus niet hoe meer, hoe beter. Oké, maar hoeveel uren ben dat dan ongeveer? 3, 4 keer in de week, 3 keer een uur of zo? Ja, nou, een half uur tot 3 kwartier is prima. En daarna is het net meer zoen? Nou, uiteindelijk moeten we ervoor voor uitkijken dat we niet te lang in die stoel stilzitten, maar gewoon de hele dag een beetje blijven bewegen. Ja. En wanneer wordt sporten dan echt een risico, zeg je? Wanneer het echt een risico wordt? We weten wel dat topsport aan zich niet heel erg gezond is. Maar er is natuurlijk maar zo'n kleine fractie van de bevolking die echt aan topsport doet. Dus kijken we eigenlijk altijd naar de kant die niet aan het sporten is. En proberen we alleen maar te promoten dat mensen meer in beweging komen. Ja. En ook van die topsporter is er natuurlijk maar een heel kleine fractie die gezondheidsklachten krijgt. En niet iedere topsporter krijgt gezondheidsklachten. En is het dan ik zei dat mannen een groter risico erin als vrouwen? Ja. Mannen hebben van nature al een grotere kans op hart- en vaatziektes. Dus we zien ook in de medische kant dat mannen na hun 45ste eigenlijk al moeten komen met een sportkeuring op het moment dat ze willen beginnen met sporten. Of in ieder geval jaarlijks even een check volgen. Bij vrouwen is dat pas bij 55, omdat die mindere risico's lopen. Oh, dat wist ik net. Wist je hem dat? Die sportkeuring? Dat is wel een goed teken voor u. Ja, zeker weten. Ja. Maar ken je nog steeds dat bij een bepaalde sport dat er meer ongelukken vaak komen als bij orensport? Nee, want we kijken nu natuurlijk heel erg naar incidenten van hartstilstand. Maar je hebt natuurlijk ook tal van andere blessures die uiteindelijk niet fataal zijn. Maar hartstilstand is wel mijn dierlijke ouder in. Dat is natuurlijk het meest voorkomend. Ja, dat is niet het meest voorkomend. Want maar dat is wel de meest voorkomende oorzaak dat iemand het libben lid. Ja, klopt inderdaad. Ja. Maar is het net gewoon toevallig? Moet het dan altijd wezen omdat ze op dat moment... Nou, dit zijn wel echt incidenten. En dat woord incident zegt het al, dat het heel af en toe voorkomt. En dat is natuurlijk, je schrikt ervan omdat het fataal is. Ja. En dan heb je met, zwik je enkel, dan is het even wat anders. Ja, maar dan komt er zoals wel incident, en dat ben ik maar niet eens, incident natuurlijk. Maar toch wel op ierbasis, alleen nog in Nederland, een zie tussen 150 en de 200 mensen. Ja, dan kun je toch eigenlijk net meer praten over een incident? Die cijfers heb ik ook gehoord. Ik ken de achtergronden er verder niet van, dus ik durf daar heel weinig over te zeggen. Nee. Wat is een risicogroep? Een echte risicogroep? Mensen met overgewicht, mensen met hoge bloeddruk, mensen met diabetes, oudere mensen die roken en die sedentair zijn, oftewel heel weinig bewegen.
Dus ik kan me steeds voorstellen, bijvoorbeeld de triamel op het Amelon. Je zit in de kroeg met een paar kameraden en je zegt, ach, wij toch op het laatste moment nog even mooi. Zo'n weddenschapje wordt heel snel gemaakt inderdaad. Dat is dus net verstandig. Dat is niet verstandig, het is wel Roelof, verstandig. dat is net verstandig. Of is het ook net van doel? Ja, Nou, die weddenschap zeg kan ik net worden alweer. gemaakt hoor. Maar ik denk wel dat je dan van tevoren goed moet voorbereiden. En helemaal als je wat ouder bent of risicofactoren hebt zoals overgewicht, roken, ga dan eerst langs een sportarts om je medisch te laten keuren. Ja, En ga vervolgens voorzichtig opbouwen. En daar kan de sportarts ook heel veel in betekenen. Ja. En moet je ook heel goed luisteren naar de signalen die je eigen lichaam houdt? Ja, er zijn wel typische signalen waarvan je zegt van hé, hier is iets niet in orde met mijn hart. En dat zijn inderdaad druk op de borst, kortademigheid, steken in de schouder. Dat zijn wel seintjes dat het lichaam geeft van hé, dit gaat niet helemaal goed. En dus moet je dan net sporten? En dan moet je rustig aandoen en dan kan je beter eerst een sportarts bezoeken. Oké, wat is nou de tip die je hebt voor je harkers? Voor die joggers die nou televisie zitten zien? Nou, ik zeg kom vooral in beweging en zoek een leuk evenement uit om mee te doen. Want als je een doel hebt, dat motiveert veel meer om te bewegen. Ja. En ga je goed voorbereiden. Ja. Ja, wel voorbereid. En dus je net schrikken litten terug dit trieste voorval? Zeker niet, nee. Want het brengt zoveel plezier en het is zo gezond om een beetje te sporten. Ja, Ja. zeker. Oké. Nou, we zullen het in de eren knopen. Dan is regen over het Frieske Geer. Je kunt deze week via de Facebookpagina van Bient stemmen hokkergebied opknap worden mat. Joert nominatie nummer 3, Park Jongemenstaten bij Raart in de gemeente Zuidwest-Friesland. We staan nog voor de poorten van Park Jongemenstaten en dat is het enige gebouw wat je nog fysiek aanwezig is. En een periline is het heel grondig opgereest. En nu is het vooral een kwestie van bijhouden, maar ik wil hem graag verder meenemen het park in. Dus ik doe het door hier. Hier stappen we het park in. Een prachtige pareltje op een Friese klaai. In een hele betierde meid, dat is blij dat net onder bij hem zit, dan bloeit het je prachtig. Er zijn een heel soort verschillende planten die ze destijds hierheen hadden. En dat is wel een van de grootste waarden die het park had. En daarnaast is ook een roekenkolonie, rieren zit hier te breeden. Dat is toch wel hele mooie natuurwaarden van zo'n lietsparkje. Het poortgebouw is bewaard gebleven in de tijd, maar de Staten die hadden nadat de laatste bewoners vertrokken binnen is die afbrussen. Dat had zo'n beetje een jontje tolve had dat west. En dus die had er 400 jaar stien destijds. Ja, hier hebben we een kijker die simuleert als het ware de Staten. Er zit een mooi glasplaat achter, waar de Staten de contouren mooi vorm binnen. En die stalen hoekpunten in het veld zien van het kortenstaal, dat begrenst als het ware de hoekpunten van de Staten. Dus iemand die trok deze kikker heen shot, die kan als het ware zich helemaal beelden voorstellen van hoe dat vroeger west had. We hebben hier een vrijwilligersploeg zitten die een heel soort werk voor ons uiteenzet. Ja, het zou prachtig mooi wezen als we die nog wat stiepje kennen, maar wat extra middelen om de opknapbeurt nog een mooi maatje te kennen. Bijvoorbeeld de paardenstructuur, die kennen we wel heel broeken om opknapt te worden. En daarnaast worden we ook ontzettend graag de vierverpartijen hier in Zuidbagger, dat het wetter weer kennen wordt en dat er echt mooie beesten en planten niet voorkomen kennen. Jongemenstaat, dat had een speciaal plakje voor mij en dat had zoveel waarden en uitstraling. Ik vind dat er wel eens wat extra zo'n werk heeft. Dus mensen, stem alsjeblieft op Park Jongemenstaten. Het is een plek in Friesland waar de cultuur en natuur hartstikke mooi herkomen. En de mensen die kennen het ook ontzettend goed beleven hier in het veld. Dus stem alsjeblieft op Park Jongemenstaten. Dus jouw dienststem. En we verlotje onder alle instuurders 50 van deze boeken Zicht op Friesland, ontdekkingsreis door Friesland in Wut en Bielt. Misschien heb je wel eens zielles gehoord. Dan is de kans groot dat je het leert in een valk, het zielboordje dat we eigenlijk al jaar wel kennen. Dit jaar bestaat de valk 75 jaar en dit weekend wordt het jubileum hier afsluiten met allerhande activiteiten op het wetter. Roelof, ik kan me vaststellen, jou had ziel net geleerd in een valk. Nee, daar ben ik later in gerolen. letterpas. Ja, dus hij had van mij in de winter van 63 een flits maken.
En daar ben ik in begonnen. En nou, die tijd, daar was dan op een bepaalde tijd maar eruit. Daar is een leeftijd voor. En toen ben ik teruggegaan in Schakel. Dus hij had wel altijd fout vinden. En nou, dat heb ik in 75 heb ik dat overgenomen. Ja, Dus hij eruit stapt en... ja, maar jij bent idolaat van de Valk, Ja. toch? Nou ja. Het is net een mooier boordje, vind je, als de dat Valk. klopt, dat klopt. Ik ga een proto onderhand op... en we hebben zelf een werf. Ik en mijn vrouw Greetje. En daar komt een hele grote valken. En het effect daarvan is, doordat er zelf in Shields, en dat is een hele grote wedstrijd mee, lukt dat ik alle meesken naar die ta. Want daar haast tussen aanhalingstekens de verstand van. Ja. En dat is gewoon een zuigeffect. Ja, wat is nou het mooie van de Valk? Ja, wat is het mooie van de Valk? Het mooie van de Valk vind ik, laat het even zo zeggen, het is een ontwerp van 1939. Doe hier is het oors net als klassieke schip. Ik neem er wat regenboogpampers, 60 draad, alle roemspanten. Dit is een knikspand. Dit is ik nog een boordje van hechthout. Nou, waar doe ik geen lange leven bescoren. Even kwart, een knikspan, want al die orenboordjes hier een ronde span, dat is toch? een roemspand. Ja? Dit is een roemspand en een Valk is een knikspand. Dat is specifiek voor de Valk. Ja, nou, er zijn nou wel meer boordjes. Een flitske in een knikspand, een schakel in een knikspand, een spanker in een knikspand. Maar in die tijd was het gewoon een revolutionair ontwerp. Ja. En dat was in tijd 4 vooruit. Ja, en dat weet toch echt van triplex? Ja, dat weer, nou ja, als je door dat schip ontworpen waren. En heb ik zelf even een heel lang verhaal, heel kwaad maatje. Ja. Bruinschil, de keukenfabriek van vroeger, die begon in plaatmateriaal en die hier een plaatmateriaal maken. En die zei zien, als het nou familie wie of wat dan ook maar, een ontwerpbureau van de stad. Teken een schip van mij, wat ik dat plaatmateriaal in broeken ken. Nou, dat is de Valk worden op dat moment. En dat schip kleer weer, ja, toen waren er heel sceptisch in ons, jongen. Dat is sigarenkistje hout en dat is geen lang leven bescoren. Maar We we hebben er nog inmiddels. 24 hier. Ik kan nog 2 boten op een werf staan, dat ik maar aan de gang ben, die van weekend klein maken. Dat is de nummer 28 en de nummer 76. Die zijn beide gebouwd in 1939. Ja. En dat wordt nog maar zield. Ja, ongelukkig. Dus- Ken je hem trouwens zielen, dames? Ik heb het ooit een keer gedaan op Ja? Cios. Ja. Ja? In de Valk? Ja, in een valk. In de Valk? En daar, Hanneke? Nooit zelf. Nee, Nee, dat komt van snits. Ja, ik zit Is dik in het snits. lekker? Ja, Komt ja, Ja, sorry. toch even op een snitsen Ja. maar. Keuzes. Maar Roelof, daar is een werf, een jachtwerf. Ja. En dan hebben we even zien hoe dat dan precies gaat. Dit weer een ontwerp dat weer zijn tijd gewoon 4 vooruit. Het is een schip dat is mijn lichtwaar is het gewoon heel leuk te zien. Het is maar de wien leuk te zien. Het is sportief. Het springt heel gauw aan. Het planeert heel gauw. Dan kun je maar de familie maar varen, toervaren. Ja, dan kun je er uiteindelijk alles mee uitvinden. En als dan die oude verhalen is dat ze er dan ik nog maar 4 man in slepen. 2 man voor iemand de voeten onder de voordek en 2 man achter iemand de voeten onder het achterdek. Ja, dat zeg ik, alles kerst maar. Hoeveel heb je hem hier gebouwd? Mijn paken en mijn huid, de bekende valkenbouwer Albert Wester dus, die houden net zo goed administratie bij. Dus onze inschatting, als we die nummers nagaan wat wij gebouwd hebben, zitten wij op een liedje 100. En ja, dat bent toch een hele protte. En in de jaren 60, door die sites te maken, ja, stien er zo'n 3 of 4 nesten naar. En hoe is dat nou? Bijna niks meer. Bijna niks meer. Mijn laatste schip dat ik gebouwd heb is 4-wieling. Ja, het is een beetje dier met de boordbouw. Had ik dit zei hier. Ja, de nijbouw, die, de meeste van die zeilboten, dat laat ontzettend op recht. Dat is, ja, dat komt. Maar mede oorzaak is die hele financiële crisis die we gewoon hebben. En dat is dus gebruikte schepen. In Sangerut aanbod. En die prijzen, die kelderen. Maar wat kost dan een valk? Een valk bij jou van hout? Nou, had ik een nieuwe valk bouwen, maar dan maar strekken in dat is ongeveer 54.000 euro kwijt best. En Er komt nog wat bij, Erik. Wel.
Nee, je zei ze en, dus ik denk dat het wel gender. Vaak wordt het dan Ik moet even gender. onheilig wat er hier de dag in is. Als je vraagt aan een aanbod, dat bepaalt de prijs. Nou, het aanbod is op het ogenblik gebruikt, zo groot. Dat haast nou voor een 8 à 10.000 euro. Haast nou een compleet skip, maar een trailer eronder en een hartstikke mooi skip. Nou, maar is die verhouding naar een ijskipje. Ja. Ik wil nog even waarom naar het begin, want je zei in het begin wie er behoorlijk wat sceptisch. Zien hoe de valk. Ja. Hoe komt het dan dat in één keer dat het helemaal omdraait en dat de valk toch in één keer heel populair is? Nou ja, heel populair. Hij had altijd wel populair geweest, maar hij had toch wel eerst een omvangstagnatie gehad. En zij ben dus op een gegeven moment wie die eerste valken die we bouwt en dat die branche zelf weg. En toen ben ze dus qua demonstratie ben ze naar Grout gegaan en daar hebben ze dus zieltje en de normale originele klassen die daar al dit zielden, de 3 kwadraat, de 6 kwadraat, et cetera, et cetera. En wat schepte dus hun verbazing, die critici, dat de valk dus die skip hem uitveer. Dat is gewoon volle sneller weer. En dat weer wel spectaculair vanzelf. Ja. En ja. Maar ja, Bruinsel die hier dat alle jaar beschermen en die hier dat plaatmateriaal en die had dus ongeveer, en ik was mij net altijd vrij in de historie, dat weet ik al net precies, maar ongeveer de eerste 200 bouwd. Toen had Beekman het doorgenomen en die had ongeveer een 100 bouwd, die had er maar 4 gang en toen kwam het vrij dat dus elke werf het bouwen mocht, elke amateur het bouwen mocht. En toen ben je hem. En toen Is jouw huid is echt begonnen? Ja, is huid er maar begonnen. En is huid roeide dus dwesje en traditie in. Vond ik trouwens wel leuk. Besefte ik toen nog net, maar achterna vind ik het wel leuk. Van aanzien wie een valk van onder een bruins bottom. Wit van boeten, blauw wetterlijntje en geel biske. Ja. Nou, dan is huid hier maken de 300. En die weer reed van onder een zwart van boeten. En hier een wit biske. Nou, dat wie al commentaar. Ja. Nou, en in no time, nou met nou kleuren. Ja, nou maar alles. Nou, alles. Nog eventjes dan hoe takken weekend, want het is het slotfeest, hè? Ja. Het is je jubileum hier. Nou, dus valk 24 hier. Even kort, wat zit er al hier te gebeuren? Nou, Want Jo zit ook nog in de organisatie, hè? Je bent net nou, een nee, ik help die Min organisatie min of een beetje meer. technisch, laat ik het Oké. zo zeggen. Van, denk je meer wel aan, denk je daar wel aan. Ja, maar wat Nou, gebeurt er al Wat hier? zit er gebeuren? Er is van die 100 valken, die ben in 4 groepen verdeeld. En daar is dus de Sneutermaars eerst een wedstrijdje. Op een Pikmaar en op een hier. Na die wedstrijd luidt het statenjacht bij Oostergo, maar de commissaris van de koningin. En dan lezen die 100 oude valken lezen op een mar. En die willen maar 4 de grauw intreuen. Met statenjacht, het is een soort vlootschouw. Met statenjacht langs. En op de eind van de grauw luidt een tonne. En dan is dat oudroen. En dan hebben wij dus de jongens in Oostergo een feestje doen. Maar Ja. een hele grote, goeie band. Ja, maar het wordt prachtig mooi waar, maar er zit geen wie zeker. Dit En dat weet weekend. ik niet, ik zit er... Het wordt een hele lange vlootschouw. Nou, weet je, ik ga het keer dat alles een keer zijn. Ik hoop net dat het wordt, want dan ga ik dus bij wijze van spreken mezelf skippen op de hele winterwerk. Dan ik wil ook net hebben dat mensen net wegkomen. Hè? Nee. Let het maar wat rustig worden. En dan s'nachts hebben we dus de Prinsenaftocht. Dan varen we naar Jennewater en daar lunchen we. En dan na de tijd varen we machinaal weer om. Nou, ik wens jou in elk geval een hele mooie dag, een heel mooi weekend. Ja, dankjewel. Doos is natuurlijk in China, dus Doos is er helemaal net in. Oerenwieken net, nee. Oh, Oerenwieken, dat Ja. is Oerenwieken pas. Ja, Nou ja, waar we en doe ik Sylvia Tiegetank van die komst. Prima. Ons vier, morgen, dan ben wij de vanzelfs weer. Dan onder andere omtekend van de première van Operatie Grensland, een theaterstuk. Dat morgen speelt op de grens tussen Friesland en Greenstone. En Freed, dan is Hans Vonk de gast. Had je vragen naar voor de technisch directeur van Sportclub Heerenveen? Mail die dan naar bient@omroepfriesland.nl. Van nou nog een hele gezellige joen en ontmoet. Dag.